Wil je hem geen aansen, geef hem de valom in. Want het is de passant en wij passeren de centrale as. Wij gaan er net doorheen, maar wij gaan het gebied in. De gidsen in de bus vertellen wat door de dwarpen op de route en zwaar je van verdievendaasje. En dan de treden, ja, dat mag ik eigenlijk net vertellen, maar ik doe het toch stiekem. Meesten die het echt net kennen, het ophouden kennen bedoel ik, maar dat snap je wel, hè? Die mij hier achter mij. Ja. Maar waar zitten? De nieuwe fjouwbaasdiek tussen Dokkum en Nijgeer had van een soort omwenners grote consequenties. De organisatie wil mooi het Reisgen theaterstik De Passant van wat fleurig iets waagje. Speciaal voor de mensen die nou alle dagen op de nieuwe autodiek uitjoggen. Maar het theaterstik is net bedoeld als goedmakertje. Nou, ik weet het eigenlijk net. Ik kom er zelfs net waar. Ik hou wel zien dat mensen soms echt de klos binnen als het een hoeshast dicht bij die centrale as. Ja, dat is net makkelijk. Ik hier ook wel van de mensen van nou, dat ding dat leidt er nou en dan moeten we maar mijn dialect. Dat is wat ze vaak. Dat is de meest gehoorde mening die ik hier. De Passant had 2 routes. Die ene start in Dokkum en docht een noordelijke route. De andere start in Burgum en docht een zuidelijke route. In elk dorp binnen vaststellings van zo'n 20 minuten. Betachten de inwoners zelfs. Ze gaan meestal door de skiertnis van het dorp. Waarvan je weet nog wat we juist leerd hebben. Hoe wist dat iemand uit de Westreenwijk komt? Boterbreed en Debo Gay, maar dan met CCK komt net uit de Westreen. De passanten van de eerste busreis binnen positief voor het theaterstik. Ja, ik vind het geweldig. Ik kom dus op plakken, werd ik nog nooit west binnen. De paadje hier al in de hal werd wie krijgt nog zo'n, nou ja, dat zo is nooit zelf verzinnen om daar langs te gaan. Dus voor mij is de hele Iep en Biering wat hier al een prachtige natuur is. Dus wat dat betreft is het een boppenslag, ja. Dus de centrale as brengt een soort moois. De centrale as kan een heleboel moois brengen als mensen er positief in staan. En ik denk, dit is een prachtig begin. De passant wordt spelen ontmooi 15 juli. De voorstelling van Joet is uitverkocht.